Op zondag 3 april vindt het publieksevenement Kom in de Kas plaats. Dit jaar openen 7 kassen in Pelemaas hun deuren. Vandaag bezoeken we het Brook in Koningslust. Mijn naam is Emiel Verhaag, derde generatie van het Brook BV uit Koningslust. En wij telen op dit moment 3 verschillende soorten tomaten. 2 echte speciale soorten tomaten. Dat is een fijne trostomaat van het ras Literno. Dat is een dieprode trostomaat met goede smaak en een dieprode kleur. En ons eigen merkje, Cœur de Boeuf, dat wij vermarkten onder ons eigen merk Autenta. En ja, dat is een hele speciale tomaat. We starten met de teelt met 90.000 tomatenplanten. En we hebben 2 weken geleden hebben we bij 1 op de 2 planten hebben we een scheut laten komen. Waardoor we dadelijk op een eindafstand komen te staan van 37,5 centimeter en dat er dan 135.000 planten in de kas staan. Wij telen dus 3 verschillende soorten tomaten. Ja, en wij kijken naar de markt en wij proberen daarmee onderscheidend te zijn. Dus dat is ons stukje innovatie. Vroeger, ieder tuinbouwbedrijf had 4, 5, 6 soorten teelten. Nou, met de komst van de steenwol, eind jaren 70, begin jaren 80, ging ieder bedrijf zich specialiseren. De een koos voor komkommers, de ander koos voor paprika's en wij hebben gekozen voor tomaten. En eigenlijk vanaf 1981 doen wij alleen nog maar tomaten telen. Op ons bedrijf, 4 hectare, worden ongeveer 2 miljoen kilo tomaten per jaar geoogst en verkocht. Ik sta nu voor de Cœur de Boeuf. Ze zijn nog aan het groeien. Het duurt nog even voor ze rijp zijn. Waarom hebben we voor deze tomaat gekozen? Omdat het gewoon een hele lekkere tomaat is die op heel veel manieren te gebruiken is. Het is een tomaat die kleurt van binnen naar buiten. Dus zo gauw als die van binnen rood aan het worden is, is ze rijp om gegeten te worden. Dus een tomaat die van groen tot rood in allerlei vormen toegepast kan worden. Wij vinden het een eer dat ze ons gevraagd hebben om mee te doen aan Kom in de Kas. We zijn heel trots op ons product, wat we hier telen, op de manier hoe we dat doen. En dat willen we ook heel graag uitdragen. We willen de mensen laten zien dat wij een goed en eerlijk product telen hier in Nederland. We laten alle soorten tomaten proeven wat wij op ons bedrijf telen. Dus dat zijn 3 soorten en ons eigen personeel doet daarmee helpen. En voor iedereen is er wat te doen. Meer informatie? Ga naar omroeppnm.nl. Tot morgen!